Dit weekend sloeg het coronavirus goed om hem heen in Italië. Er binnen een paar dagen al meer dan 200 besmettingen constateerd binnen. Ik bij de GGD Friesland volgen ze dat nijs op de voet. Ze binnen er klaar voor, op het moment dat het hier rek op doet. De draaiboeken liggen klaar. We weten wat we zouden moeten doen als het hier naar Nederland komt. In het draaiboek staat van als het mocht komen van wat we moeten doen, hoe we dat moeten doen. En vervolgens is het wat betekent dat voor Friesland? Met wie moeten wij contact zoeken? Met de ziekenhuizen, de huisartsen. Dat iedereen dezelfde informatie ontvangt. En dat we ook daardoor de goede dingen doen met elkaar. Zo moet bijgelijks voorkomen worden dat in het slimste geval ziekenhuizen nu streamen met patiënten. Op het stuit is er nog geen indicatie dat het virus in Nederland is, maar dat lijkt een kwestie van tijd. Ja, ik denk dat we het gewoon gaan krijgen. Vroeger of later gaat het ons bereiken. Dus hoeven we net met z'n allen benauwd te wezen van de ziekte. Het sterfgetal komt doorheen met die van een gewone griep. De sterftecijfers zijn eigenlijk steeds rond de 2%. Maar daarvan, dat is dan 2% van de mensen die we zien en herkennen met dat virus. Maar lang niet iedereen, ga ik vanuit, die dit virus heeft, daar wordt ook diagnostiek bij gedaan. Dus ik denk dat veel meer mensen ziek zijn dan wat we weten. En dat dus percentueel gezien het aantal sterftegevallen lager ligt dan die 2%. Een soort mensen ben in de maartvakantie in Italië west. Dit op het stuit grote paniek is om het virus. Een squaldirecteur in Drenthe had alle ouders die in het land west oproepen om voor de wisselgiet bij de huisarts te gaan. Dat is nevens Verhagen echt net nodig. Want het is een enorme toeloop bij de huisarts die daar ook niet op ingespeeld is. Als mensen klachten hebben en uit een specifiek gebied komen, dan zal er waarschijnlijk iets moeten gebeuren. Maar bel dan even met de GGD en dan kijken we met diegene samen van wat is in jouw geval noodzakelijk. En als de ziekte dan toch in Nederland komt, kun je al een soort ellende voorkomen door een eenvoudige handeling. Ik vond het zo mooi in de tijd van de Mexicaanse griep deed de overheid een hele campagne met hoesthygiëne, hoest in je elleboog, hoest elkaar niet aan. Goede handhygiëne, zodat je ook een virus niet via je handen in de monden kunt krijgen. Dat zijn gewoon hele basale dingen die we altijd wel beter zouden kunnen doen, maar die hier ook zeker zouden helpen.